Dit stukje gaat over het berekenen van snelheid. Je ziet hier een formule staan. Snelheid is afstand gedeeld door de tijd. Een letter waarmee we snelheid beschrijven, dat is de V. Dat staat eigenlijk voor velocity. Dus Engels voor snelheid. De afstand wordt geschreven met een S. Dat is eigenlijk Latijn, dat staat voor spatium. En de tijd, die is wat makkelijker, want die is gewoon met een T. Dus de snelheid is de afstand gedeeld door de tijd. Die kunnen we ook anders schrijven. En daarvoor hebben we deze hele handige driehoek. S is V keer T. Nou, als we even wat onder gaan, dan zie je ook hoe je dat moet gebruiken. Ze hebben die letters S, V en T even veranderd in A, B en C. Maar je ziet dat waar je je vinger op legt, als dat degene is die je uit moet rekenen, dan moet je die andere twee, daar moet je dus iets mee doen. Dus in dit geval wil je C weten, moet je A delen door B. Hè, dus het tweede driehoekje van links. Bij het driehoekje daarnaast wil je de A weten, dan moet je blijkbaar B keer C doen. En wil je B weten. Dat is eigenlijk het derde vingertje. Dan moet je A delen door C. Nou, dat driehoekje zul je vaker merken. Dat is dus heel erg handig.